Goeie. Het wie een mooie tjinstelling. Op 4 mei zei commissaris Arno Brok dat Friesland sterk is in het goed betinken van de Tweede Wereldkrieg. In Friesland is de oorlog nooit vierfort, zei hij. Een dag later stier er virtueel op een spandoek bij het bevrijdingsfestival: investeer in het vieren van de vrijheid. Wezenlijk een heel verschil. Ik twijfel een beetje onder woorden van Arno Brok, omdat ik jet iets thuis huloos uit mij maak. Op 4 mei waren we altijd een paar minuten voor 8 in de hoes roppen, want we waren aan het voetballen. En dan zitten we in de hoes en mochten een kwartiertje later bij de boeten weer voetballen. Waarom heet? Ja, dat jet zo, meer net. En dat wil ze best een verhaal over die oorlog heen. Maar ze zijn net vol. Oren voetballers zien dat ik. Lees Riek Landman er maar zo op in het boek De Strijd van Matte. Op squallen leert we letterpas wat er aan de hand was hier. En dan begon je er thuis wel eens een keer over, maar ze reageren er nooit zo bot op. Het weer blijkbaar voorbij, maar net meer door oude oren. En dags zijn er 316 officiële oorlogsmonumenten in de provincie, elk met een eigen verhaal. De volgende generaties hadden verhalen dags ophellen en daar bedenkingen bij organiseerd. Daar had Brok een liek om. En die volgende generatie die had nevens Brok ik de taak om in de toekomst de vrijheid goed in te kleuren. Dan weten wij dat Brok het had over wat er in het heden in de wereld aan het barren is. Maar de tweede generatie die roept die dag daarop dat ze enkel jild hoeven. Het bevrijdingsfestival in Ljouwert bij Gelieks had jilddedig. Want er zit geen remmen meer op het feest. Ze zetten haar massaal uit in de oerheden die de festivals wat indammen willen, omdat er grondplakken meer oerlesters willen van is. Op Skilge en in Ljouwert staan nu weer allerhande processen te wachten hoe het teruggaan van zulke festivals. Dat mij al even zelfs. Maar het had zelfs op bevrijdingsdag niet meer te krijgen met het bedenken van de vrijheid. Enkel mij feestvieren.